Extra Journaal, vers van de pers. Een goede dag, welkom bij het Extra Journaal in het Nederlands. Ik ben Mauricio Nobrega en dit zijn de nieuwsberichten voor vandaag. Kleine aannemersbedrijven zijn tot en met september van dit jaar nog niet betaald. Dit komt onder andere omdat bestelbonnen niet aanwezig zijn en omdat digitale foto's niet zijn aangeleverd. Volgens informatie die bij onze redactie bekend is en naar aanleiding van enkele aannemers die naar eigen zeggen een meerjarencontract hebben. Aan het begin van elk jaar krijgen ze bestelbonnen. In maart kregen de aannemers echter mondeling van de ad-interim directeur te horen dat de werkzaamheden moeten stoppen omdat er geen bestelbonnen zijn. Dit werd per mei geregeld en werkzaamheden werden hervat. Tot en met september is echter geen enkele kleine aannemer betaald. De aannemers verdenken een medewerker van openbare werken van opzettelijke tegenwerking. De aannemers hebben naar aanleiding hiervan besloten om naar de rechtbank te stappen. Zorgmedewerkers zijn verontrust over de situatie bij Enya. Velen van hen hebben namelijk een pensioen geregeld bij de verzekeraar. Het gaat daarbij om grote bedragen die door de jaren heen aan premie zijn betaald. Veel specialisten zijn van Enya overgestapt naar Guardian om risico's te beperken. Er is echter geen duidelijkheid over het werkelijke bedrag. Er is namelijk sprake van een non-disclosure zolang de zaak in de rechtbank wordt behandeld. Via hun woordvoerder laten de zorgmedewerkers weten dat ze hopen dat de regering hier prioriteit aan geeft. En Curaçao krijgt het eerste mobiele biometrisch verificatiesysteem ter wereld. Dit moet ingezet gaan worden bij grenscontroles. Hiermee kunnen bepaalde controles versneld plaatsvinden, bijvoorbeeld voordat een vlucht heeft plaatsgevonden. Het gaat om een systeem dat is ontwikkeld door Airsight en Visionbox. Beide bedrijven zijn actief op de wereldwijde markt voor digitale identificatie en biometrische apparatuur. De introductie van dit systeem is tot stand gekomen door samenwerking tussen het KPC, de Immigratiedienst, ACTS, SBR, NetVision, EY, Curaçao Tourism Board en Curaçao Airport Partners. En aanstaande zaterdag vindt er een boekenmarkt plaats bij het industrieterrein Brievengat. Het evenement vindt plaats bij het industrieterrein van Brievengat in loods JI1B. Ook zullen er andere spullen als sieraden, glas, kopjes, cd's, dvd's en platen aangeboden worden. De opbrengsten zullen gaan naar goede doelen en de dag wordt mede mogelijk gemaakt door de inzet van goedwillende vrijwilligers. Het ministerie van GMN bevestigt de aanwezigheid van de infectieziekte impetigo op Curaçaose scholen. Het gaat om een besmettelijke, maar verder ongevaarlijke bacterie die vaker voorkomt bij kinderen. Deze infecties kunnen met antibiotica worden verholpen. De infectie is te herkennen aan rode puistjes die vervolgens veranderen in gele blaartjes. Impetigo kan verder nogal wat jeuk en ongemak veroorzaken. Maar zoals aangegeven hoeven ouders zich geen zorgen te maken, want het gaat om een ongevaarlijke ziekte. We gaan even naar de reclame, dadelijk zijn we terug met nog meer nieuws. Censo tá 100% anônimo. Ni CBS, ni e encuestador que tá visitado, no que sa direito de família em particular. Mas bien, não tá interessado para coletar informação de totalidade, para criar vista correto e exacto de Curaçao su hogar e habitante nan. Pa instância na Curaçao, hanya bom data, com qual não por tomar decisão informar. Para nosso país por planificar e desenvolver melhor. Por exemplo, quanto gente empleada e desempleada tem? Den qual barrio? Quanto cas mister de corrente? E quanto tem painel solar? Ora acaba de coletar dados e suma den cifra total, tá desassi de tur informação individual. Família cooperar sa com censo 23 tapahanha vista total e anônimo. PCI é família aqui tá cooperar. Abodambe? Panosa com nos tá. En de politie heeft maar liefst 2 aanhoudingen verricht in verband met een overval die eerder dit jaar heeft plaatsgevonden. Het gaat hierbij om een overval dat in augustus plaatsvond op een adres in Mahuma. In de vroege ochtenduren werd een 20-jarige man aangehouden in de Kaya Monzoniet. De andere 22-jarige verdachte werd later in Lelienberg aangehouden. De verdachten zijn voorgeleid voor ondervraging en verder onderzoek.
En we blijven nog even bij politiehuiszoekingen. De politie is op zoek op het moment naar een verdachte in verband met drugshandel. De politie is bij verschillende adressen langs geweest, maar heeft nog geen spoor kunnen vinden van deze verdachte. De marechaussee heeft hierbij haar medewerking verleend. Het zou gaan om een belangrijke speler in de lokale drugswereld. Meer is tot dusver niet bekend. En een verdachte in de rechtbank heeft nogal getergd gereageerd op de lange straf die hij heeft gekregen. Het gaat hierbij om een recidivist. Bij de zaak werden 3 mannen van 28, 31 jaar en 59 jaar veroordeeld voor hun betrokkenheid bij een diefstal in juni. De 31-jarige verdachte reageerde verbolgen op zijn veroordeling van 4 jaar cel. De man bleef volhouden niet betrokken te zijn, ondanks verklaringen van zijn vader en medeveroordeelde. De man schreeuwde tijdens het vonnis dat zijn vader minder straf krijgt, terwijl hij zelf niet aanwezig zou zijn geweest bij het plaatsdelict. Bij de aanhouding werden 2 mannen betrapt bij een poging tot diefstal. Later werden de 28-jarige verdachte en de boze 31-jarige verdachte aangehouden. Die laatste zou alleen voor vervoer hebben gezorgd. En het stationsschip Zijner Majesteits Groningen heeft onlangs een bezoek gebracht aan de haven van Cartagena in Colombia. Dit havenbezoek stond in het teken van het voorbereiden van gezamenlijke maritieme oefeningen en daarmee het versterken van de samenwerking op het gebied van veiligheid in de Caribische regio. Het Nederlandse marineschip Zijner Majesteits Groningen en het Colombiaanse marineschip ARC Victoria verlieten op donderdag 21 september gezamenlijk de haven van Cartagena. De 2 schepen hebben op open zee maritieme oefeningen uitgevoerd, zoals het testen van basiscommunicatievaardigheden en manoeuvreeroefeningen. Het is voor het eerst sinds lange tijd dat de Nederlands en Colombiaans marineschip zo intensief met elkaar opereren. De commandant der zeemacht in het Caribisch gebied, commandeur Walter Hansen, organiseerde voorafgaand aan de oefening een receptie aan boord van het patrouilleschip. De gasten vormden een divers gezelschap, afkomstig van zowel de Colombiaanse marine, lokale autoriteiten en bedrijven, als vertegenwoordigers van het Nederlandse bedrijfsleven en de Nederlandse gemeenschap in Cartagena. Daarnaast maakte commandeur Hansen kennis met de bemanning van het stationsschip. Colombia is een belangrijke veiligheidspartner van het Koninkrijk der Nederlanden in het Caribisch gebied. Grensoverschrijdende criminaliteit, waaronder drugsmokkel, heeft een zeer destabiliserende en ondermijnende werking op landen in het Caribisch gebied. Intensieve samenwerking tussen Colombia en het Koninkrijk der Nederlanden draagt bij aan de bevordering van de internationale veiligheid en stabiliteit in de regio, een van de 3 hoofdtaken van Defensie. En hiermee zijn we aan het einde gekomen van het Extra Journaal voor vandaag. Een fijne dag en tot morgen.